Zeeuwse vakantieparken hebben zelden een keurmerk voor duurzaamheid. Maar dat wil niet zeggen dat ze er geen aandacht voor hebben. Ik denk dat Zeeland heel veel voorlopers kent op het gebied van duurzaamheid. En andere provincies kijken soms met jaloezie naar Zeeland. Dus ik denk dat we heel trots mogen zijn. En verder in deze uitzending. Waarom hebben we Natura 2000 gebieden? En een overstromingsalarm voor €50. Goedenavond. Steeds meer toeristen kiezen voor vakantieparken met een milieuvriendelijk keurmerk. De bekendste in de toeristenbranche is het zogeheten Green Key keurmerk. Vervelend voor Zeeland, want relatief weinig Zeeuwse parken hebben dat. Toch wil het volgens het kenniscentrum Kusttoerisme niet zeggen dat we hier niets doen aan duurzaamheid. Het tegenovergestelde juist. 31% van de respondenten zegt ik let op duurzaamheid als ik boek bij een vakantie in Zeeland. En 17% let echt op de aanwezigheid van een keurmerk. Dus mensen vinden duurzaamheid wel heel belangrijk en een keurmerk is daar een hulpmiddel in. Volgens het Green Key certificaat scoort Zeeland het slechtst van het land op het gebied van duurzaamheid. Omdat weinig bedrijven dit keurmerk hebben. Maar dat zit toch iets anders. Nou, het is niet zo dat de Zeeuwse bedrijven achterblijven qua verduurzaming. Minder bedrijven hebben een Green Key aangevraagd. We zien juist heel veel bedrijven die bezig zijn met verduurzaming. Eigenlijk heel veel doen als het gaat om waterbesparing, energiebesparing, circulair bouwen. We hebben echt prachtige voorbeelden in onze provincie. Alleen niet iedereen is bezig met het aanvragen van het keurmerk. Maar de activiteiten zijn er zeker wel. Sterker nog, de recreatiesector in onze provincie doet het over de hele breedte hartstikke goed. Ik denk dat Zeeland heel veel voorlopers kent op het gebied van duurzaamheid. En we doen veel mee aan allerlei innovatieprojecten. En andere provincies kijken soms met jaloezie naar Zeeland. Dus ik denk dat we heel trots mogen zijn. We gaan naar verslaggever Remy Oppeneer, die is in Kattendijke. Ja, wat merken toeristen daar nou van, concreet, van duurzaamheid in vakantieparken? Nou, soms kan je het heel simpel gewoon zien. Hè. Denk aan zonnepanelen op daken van woningen, laadpalen bij de ingang van een park, afval scheiden of water zuiveren. Maar goed, concreet gezien merken weinig mensen er iets van wat er precies gebeurt op het gebied van duurzaamheid. Maar ja, ze geven wel aan dat ze het heel belangrijk vinden, zoals we net al konden horen. Ja, en nou is zo'n keurmerk natuurlijk iets commercieels. Bedrijven betalen daarvoor. Toch hechten veel recreatiebedrijven daar waarde aan. Waarom is dat? Ja, 1 op de 6 respondenten in het onderzoek heeft aangegeven dat ze de keuze van hun accommodatie laten afhangen van de aanwezigheid van een keurmerk. Dus ja, het kan gewoon ook geld opleveren. En het is ook niet zo dat je zo'n keurmerk zomaar krijgt. Hè. Je moet ook echt aantoonbaar wel duurzaam bezig zijn. Nou, een ondernemer die daarvoor gekozen heeft bijvoorbeeld is Vakantiepark De Meerpalen in Zoutelanden. Ze hebben ervoor gekozen om te voldoen aan de voorwaarden en om te betalen voor zo'n keurmerk. Want voor hen levert het gewoon geld op. We merken dat gasten er toch wel in geïnteresseerd zijn. En door middel van zo'n certificaat kan je op een makkelijke manier aan de buitenwereld laten zien wat je allemaal doet. Heel concreet betekent het ook dat sommige bedrijven bijvoorbeeld alleen boekingen maken voor hun personeel op een plek waar ze zo'n certificaat hebben. Verduurzamen doet het bedrijf al lang en op verschillende manieren. We zijn nu in het voedselbos. Er is op dit moment niet zo heel veel te zien, maar de spruiten die doen het echt al hartstikke goed. De meeste producten die verwerken we in onze gerechten in het restaurant. De afsnijdsels, dus eigenlijk het afval, gaat naar onze dieren toe. En de mest van de dieren die gebruiken we weer om het voedselbos te bemesten. Ja, en Remy, denk jij dat het de komende jaren nog verder gaat opschuiven? Dat steeds meer recreatiebedrijven gaan verduurzamen? Dit is wel de verwachting van de sector inderdaad. Even simpel gezegd, als je over 5 jaar bijvoorbeeld geen laadpalen hebt of zonnepanelen, dan ben je in de recreatiesector echt wel een uitzondering, is de verwachting. Dankjewel. Eurocommissaris Ferreira komt maandag in ons land het Just Transition Fund lanceren. Al eerder werd bekend dat Zeeuws-Vlaanderen een kleine €60 miljoen uit dat Europese fonds krijgt. Daarmee kunnen bedrijven en industrie vergroenen en kunnen werknemers zich laten omscholen als ze hun baan kwijtraken omdat hun bedrijf een andere, milieuvriendelijkere weg inslaat. Bedrijven kunnen nu plannen indienen om geld uit dat Europese fonds te krijgen. De douane heeft gisteravond een 30-jarige Vlissinger aangehouden in de haven van Rotterdam. Hij wordt ervan verdacht 5 zogeheten uithalers de haven in te hebben gesmokkeld. Mensen die containers openbreken om er drugs uit te halen. De man uit Vlissingen was de chauffeur. De nieuwe sluis in Terneuzen is weer een mijlpaal rijker. We zijn nu een tijdelijke brug aan het aanleggen. Nou, die is bijna klaar. De laatste stukjes worden nu gemonteerd. En over die tijdelijke brug gaan we de komende tijd rijden.
Een half jaar lang rijdt het verkeer over deze brug. En hij ligt er met een reden. Wat belangrijk is dat we de route over de oude middensluis gaan afsluiten. Dat betekent dat we het terrein daar vrij krijgen. Dat we de middensluis verder kunnen gaan slopen. De Noordbrug kan eruit. En we kunnen de primaire waterkering, de dijk, kunnen we gaan afmouwen. Het uitkijkpunt is met de komst van de nieuwe brug verhuisd. We hebben afgelopen weken gemerkt dat er heel veel belangstelling is voor wat we hier aan het doen zijn. Dus we merken ook dat die uitkijktoren echt een rol heeft. Mensen willen heel graag zien wat we hier aan het doen zijn. Heb je hier nou beter zicht dan op de vorige locatie? Nou, eigenlijk kunnen we het hier beter zien, ja, dat klopt. De brug is waarschijnlijk morgenmiddag open voor weggebruikers. Een bijzonder moment voor basisschool De Lichtstraal in Westkapelle. Burgemeester Frederik Schouwenaar kwam de nieuwe bibliotheek openen. Het was haar eerste officiële handeling als burgemeester. Heel erg leuk. Ik kan me geen betere officiële handeling wensen dan deze. Prachtig zo'n school in Westkapelle, met al die kinderen. De school had uiteraard al leesboeken voor de ruim 80 kinderen. Bestaande uit boeken van onder meer ouders en zelf aangeschafte exemplaren. Maar de collectie is nu uitgebreid. Nu komen ze van de bibliotheek, grotendeels. Onze eigen collectie is in de collectie opgenomen en daarbij aangevuld met boeken van de bibliotheek. Lekker veel te kiezen dus nu in de schoolbibliotheek. Natura 2000 gebieden. Ze zijn zeker in het stikstofdebat regelmatig onderwerp van gesprek. Maar waarom hebben we ze eigenlijk? We vroegen het 2 biologen. Dit zijn beelden van de Zeeuwse Voordelta en de Kop van Schouwen. 2 grote Natura 2000 gebieden met bijzondere natuurwaarden. Dat kustgebied, die Voordelta en die Kop van Schouwen, dat is eigenlijk nog 90% puur natuur. Dat is eigenlijk dus wat je elders het tropisch regenwoud noemt. Zo gauw je daar 1 schakeltje uithaalt, met overbevissing bijvoorbeeld, of met enorm intensief zandzuigen, wat we graag zouden willen doen voor de wegen aanleggen. Dat laten we hier met rust, om het zoveel mogelijk puur natuur te laten. Zeeland telt 16 Natura 2000 gebieden, waarvan het overgrote deel bestaat uit wateren. Ze maken deel uit van een Europees netwerk van natuurgebieden waar de oorspronkelijke dier- en plantensoorten beschermd worden. In ons kleine landje, waarin we met velen zijn en van alles willen, worden deze gebieden regelmatig als een beteugeling of sta in de weg beschouwd. We willen altijd nobel doen en natuur bewaren, als het maar niet te lastig is. Zodra het lastig wordt, dat hoort bij sommige zaken ook bij, dan worden we ineens de keiharde koopman en dan schuiven we dat aan de kant. We vinden dat de rest van de wereld het wel goed moet doen met zijn natuur. Dat het tropische regenwoud en het Amazonegebied overeind blijft, de longen van de aarde. Die mensen uit Zuid-Amerika die roepen, hoe durf je dat te zeggen? Kijk eens naar je eigen landje, wat maak je zelf met je natuurbescherming? Daarom wordt in de Natura 2000 gebieden geprobeerd de balans terug te brengen. Zeker ook met de bedreigingen die er zijn, zoals die stikstof. Als je dan niet maait of bewijdt, dan groeit gewoon alles dicht. Kijk, je kan het ook zien aan die vlakte daar zo. Echt waar, dat was 1 grote prairie. Kijk, nu is het gewoon weer meer open. We hebben hier natuurlijk een hele grote exercitie achter de rug met die prunus, de Amerikaanse vogelkers. Nou ja, er zijn honderden hectares van aangepakt en verwijderd en nog is men bezig. Nou ja, dan is je toekomstbeeld is wel duidelijk. Dan wordt het gewoon 1 groot gebied, of met vogelkers of met bramen, maar dan is er van de duinnatuur niks meer terug te vinden. Is dat erg? Ja, het is maar wat je erg vindt. Ik persoonlijk zou het heel erg vinden. En ik denk heel veel mensen met mij. Vooral als je weet wat biodiversiteit is, wat het verschil is tussen eigenlijk, gedegradeerde natuur en natuur zoals die kan zijn. Bovendien, gezonde ecosystemen zijn ook essentieel voor ons bestaan. Als er geen dieren meer zijn, is er waarschijnlijk ook iets niet goed met de bodemkwaliteit en met de waterkwaliteit. Waar je toch uiteindelijk ook van afhankelijk bent als het over voedselproductie gaat. Een Willy Wortel noemt hij zichzelf, hobby-uitvinder. Mark Knot uit Geersdijk heeft een overstromingsalarm bedacht en in elkaar geknutseld. Dit is dus mijn uitvinding, gemaakt van €50. En dit is wat er gebeurt als er overstroming komt. Knot kwam op het idee toen hij bij Omroep Zeeland programma's over de watersnoodramp zag.
Schoot me te binnen dat toen op een woensdag een mevrouw aan het praten was die heel slecht kon slapen met hoog water en storm. En toen bedacht ik van ja, in zo'n geval wil je natuurlijk gewaarschuwd worden. Zijn systeem waarschuwt bij 10 à 20 centimeter water. En iedereen kan het zelf bouwen volgens hem. De belangrijkste onderdelen zijn regenpijpen en een toeter. Ik wil dat iedereen die zich van dat gevaar bewust is en 2 rechterhandjes heeft, hem zelf kan bouwen. Men mag contact met mij opnemen voor eventueel advies. Maar het mooiste zou zijn als een bedrijf ze zou gaan bouwen voor situaties en plekken waar overstromingen te verwachten zijn. Op YouTube gaat Knot een instructiefilmpje zetten. Zo af en toe waren er wel een paar kleine opklaringen, maar de bewolking overheerste vandaag. Vooral vanochtend en ook later in de middag viel hier en daar wat regen. Het werd 10 tot 11 graden. Morgen neemt de wind toe en ook dan valt er wat regen, maar het is niet heel veel. Zaterdag meer regen en zondag dan is het overwegend droog. Twijfelt u op wie u moet stemmen straks bij de Provinciale Statenverkiezingen? U bent niet de enige, blijkt uit onderzoek. 40% van de Zeeuwen kan wel wat hulp gebruiken in het stemhokje. Komt dat even goed uit, want vanaf vandaag staat op onze website het Zeeuws Kieskompas. Een stemwijzer. Alle Zeeuwse partijen hebben hun standpunten over actuele en ook een paar principiële onderwerpen op een rij gezet. En door het invullen van een aantal vragen moet het voor u eenvoudiger worden om een keuze te maken straks op 15 maart. Toch wel heel handig. Op onze website dus kun je daar naar doorklikken. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.